Douche op het dik. Douche. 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 Douche op het dik. Nou, wat ben we geland. Ja, ik denk ik moet maar even wat goed meidje, want toen heeft me juist even zo mooi en vertroeid. Ja, dat klopt. Daar heb ik heel veel op mijn best verdiend. En wel even leuk om te vertellen. Ik kreeg juist na de uitsturing een sms'je van een roeiclub. En daar zetten ze in van dat wij in elk geval, dat ik in elk geval net bij de damesploeg goede buiten kom. Nee, nou, dat verbaast me net, want zo lekker zit ik daar helemaal niet in. Jammer dit. Welkom op Akadek. Dit is dus de allerlaatste uitsturing. En wij hebben er zin aan, want wij hebben een hartstikke mooie week gehad. We hebben protten beleefd, we hebben protten mij maken, we hebben protten willen gaan. En we maken deze laatste uitsturing nog een knaller. Of net? Welkom, dat doen we. We beginnen ervoor. Ja. We zullen eerst even zien of we die reddebal weer in de ogen Nou, lijkt het mij wel. Doen we, kom maar mee. Ik breng de bal even naar deze beide famkes. En dan vreeg ik hem even, wil je hem die bal daar even in die oog van de gediek gaan? Applaus! De bal zit in de oog van de gediek. En we gaan terug naar de praatjemakers. We hebben hier de praatjemakers van de Vlieger. Wie heb ik hier naast mij? Hoe? Ja, wie heb ik hier naast mij? Bilal. Oké. Jillian. Hessel. Juist. Nou, en dan zal ik je maar eens even vragen over een bepaald onderwerp uit het museum van de gediek. Wat het is. Ik zou zeggen, Jelma, hel je tevoorschijn en let het zien. En dan vraag ik je maar eens even, wat stel je me voor? Wat zou dit wezen? Je mag ik best een beet pakken. Zal een heel oud stukje zijn van iets, maar ik weet niet wat. En wat denkst du? Pak het maar even beet. Vertel er maar even aan. Wat denkst du? Is het zwier? Nee, De net zwier. Oh. Is het van ijzer of hout? Wat denkst du? volgens mij van hout. Je houdt maar even terug. Wat zou het werden? Wat denkst du? Ik denk ijzer en het lijkt wel een stuk van een laars. En van een leers, maar ja, dat is wel een hele hudde leers dan wijs, denk ik. Ja, maar zou het ergens oud komen wijzen? Ja, denk het wel. Een toren. Ja, dat komt een beetje in de buurt. Ja. En Ik denk uit de winkel. Wat is staat gaat op? wat denkst du? Hetzelfde als Hessel. Ja, oh, oké. Ja. En maar is het op een groen val of? Dat denk ik niet, want een toren staat er meestal op. Ja, dat klopt. Ja, maar is dit uitelkoor spatten met een grote knal bijvoorbeeld? Of? Dat denk ik wel. Hetzelfde als Bilal. Ja, dat denkst du ik. Ja. Nou, zullen we eens even een vraagje aan Jelma wat het echt is? Zullen we dat doen? Dan ga ik even naar Jelma van het museum. Vertel maar even, wat is het Wolwest? Nou, het is een stuk van een kanon geweest. Want Gorredijk was vroeger echt een klein veststadje, hè, de Vlekken. En toen was de oorlog afgelopen en toen was het feest. En het kanon was nog nooit gebruikt. Dus ze dachten, weet je wat, we gaan het kanon weer helemaal klaarmaken. Buskruid erin en aansteken. En toen, baf, Oké. 1000 stukjes. Ja, dat had het West. Dus een stukje van een kanon. Nou, dat ging je hem net direct verwachten, hè? Moeilijk is dat, hè? Dan had ik het net nog fout. Ja, dat kan gebeuren. Hartstikke mooi. Praatjemakers van de Vlieger, bedankt. En we gaan nu naar Ingrid. West is Ik zie hier weer in de Akadek. Natuurlijk. Maar wij hebben het eerste onderdeel, de prijsvraag natuurlijk weer. En juist er weer een foto, een moeilijke foto, maar een leuk muziekje van Pieter Post. Ik zal even de officiële foto's hier letten. En natuurlijk weer het oude postkantoor. En van de Akadek. En mevrouw U. Struiksma uit de Akadek is de winnares. Hartstikke gefeliciteerd met jouw prijs. En ik ga nu naar het volgende foto. Hartstikke mooie foto binnen een paar beeldjes of sites. En
Ik let even de foto's zien. Er is ik een muziekhint onder. Beep, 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 yeah. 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 Nou, als jou weet waar deze foto maken is, dan stuur het even op of surf even naar uw site. Dus net sturen, maar surf even naar uw site www.ikdochhetvoormietwaar.nl. En dus morgen ben we er net meer, want dit is dus allerlaatste uitsturing. Maar dat staat op de site. Dus als jou won, moet je even op de site zien www.ikdochhetvoormietwaar.nl. En dan gaan we nou weer naar uw talent. Gerwin? Ja, we hebben heel volle talenten gehad deze week. En het waren vaak sporters. Maar we hebben allerhande talenten. Dat hij hem op uw website zien kent en nog steeds. Maar Joert hebben natuurlijk een heel bijzonder talent. En dat is op muziekgebied. Allereerst applaus, groot applaus voor Kim Stalker. Oh, dankjewel, dankjewel. Wat is het een enorme eer om naast Kim Stalker te staan. Nou, is het zo? Nou, ik Dat is echt zo. vind het een hele eer om naast uit te staan. Ja, dat wil ik graag even jaren. Hartstikke mooi, dank je. Dat wil ik graag even jaren. Nee, dat is een gekje. Maar wij hebben daar natuurlijk een hele productie op televisie. Wat herstoken die ik alle machtig op elkaar zetten, hè? Ja, dat heeft zeker wel geholpen, ja. Ja, hartstikke leuk. Hoe heeft dat beleefd? Nou, toen ik daar zie het, toen kreeg ik net heel volle mij van wat hier al hier gebeurde. En toen ik letterlijk toen ik thuis kwam, zag ik al in foto's en van alles en nog wat. En toen heb ik pas beseft, ja, toen kwam het besef van hoe het hier eigenlijk leeft, hè. En hoe iedereen in mij leeft, hè. Nou, het leefde hier. Ja. Wij met z'n allen vrede jongens op een bank in die televisie kroepen. En Chips en cola erbij. vooral dat, ja. Ja. En een wereld aan sms'jes versturen natuurlijk. Maar goed, we hebben er graag voor gaan. Wat kiest u nou even voor uw jong? Een eigen nummer, dat gaat samen met Rick dan. En het heet Wasting Time. Een groot succes. Kim Stalker, applaus. What about the old days when we didn't really care? Not care about tomorrow, money just sitting in the open air. What about our wild dreams we were feeling so strong? I don't know where those dreams are now, but I know where they belong. So grab your jacket and be up. Don't worry about the time. Don't come back before the crack of dawn and enjoy that vodka lime. And if they never told you, well, they told you now. Your life is worth putting on a show. So go on and take a bow. What about just hanging on any random night? Not having to make 15 calls before getting a green light. What about just driving? Who cares where we end up? Road ahead will always be there as long as we don't stop. So grab your jacket and be up. Don't worry about the time. Don't come back before the crack of dawn and enjoy that vodka lime. And if they never told you, well, they told you now. Your life is worth putting on a show. So go on and take a grab your jacket and be up. Don't worry about the time. Don't come back before the crack of dawn and enjoy that vodka lime. And if they never told you, well, they told you now. Your life is worth putting on a show. So go on and take a bow. Thank you.
ziet het er hier gezellig uit, hè, dat Gedik. Ik zal het even zien bij het Langste Dijfestival. Misschien kijk ik nog wat meiden aan of zo. Maar ik moet eerst Ingrid op ziekje, want die heb ik al lang bijsleept. Dat is hartstikke leuk, maar ik had eigenlijk een team, want ik moet Ingrid op ziekje. Maar gauw even. Even snel. Ja, oh, dit is hartstikke leuk, hoor. Ik heb het nooit. Hé, vrouwtje, hoi, hè. Ah, daar best, natuurlijk. Ik giet met de ken in de ballenbak. Ja, Mike erbij? Oké, hartstikke idee. Ja, dit doe ik al hier van mijn dwarp, hè. Dit weer de langste dij in het kwart. En dan gaan we nou naar Hannie in de kapperstoel. Zo, ja. Hi Nienke. Hoi, Dus ben je Hannie. op stoel, hè? Maar dat is Ja. een stukje een organisatie. Ja, Of dat net? klopt. Ja. Hoe is het al je tot stand kwam? Nou ja, we zijn begonnen met een man als 4. En ja, goed, we kwamen er al heel snel achter dat een organisatie deel zetten zoals dit, dat gewoon net te dwan is met 4 man. Dus we moeten er echt meestal bij haar. Dus we gaan berichtjes in de woud langs zetten en op Twitter. En nou ja, ze hebben er een hele bult meestal bij komen die ons hulpen om dit keer tot stand te brengen. Super. Ja. Echt, je had wel echt een heel super dien al hier al, hè? Ja, nou ja, we binnen zelf eigenlijk best wel grutskop. Ja. En ja, wat je hem hier al eerst zag, hier, wat nou live is, dat jij oerke, dat is net alles. Want we hebben achter de schermen gewoon ik nog echt een hele protte meesken, namelijk de PR-commissie, die echt een hartstikke mooie website maken had voor u. En ja, waarin ik juist de behind the scene filmpjes een hele grote rol spelen. En ja, de bedrijven, ik, die het sponsoren. En ja, net als Leuk. de collectorinners van u, want we hebben echt de meesten in de Gedik gewoon die voor u collectorinnen. Oké. En ja, goed, dan wil ik even nog benadrukken dat eens waarom we dit dus doen. Dat doen het voor in het waard de Gedik is omdat wij als doel hebben het verfraaien van het centrum hier in de Gedik. Wij willen graag Gedik de uitstraling die het jetten hebben, want dat is Gedik wel wurg, vind ik zelfs. Dat is toch wel echt geweldig, ja, Ja. wat je dan doorgaat. Ja. Ja, je had er al heel wat over gezien zetten, denk ik, of net? Want iedereen die zit natuurlijk ook op televisie. Maar intussen moet er heel wat meer gebeuren natuurlijk. Ja, er moet heel wat meer gebeuren. We hebben een jaar al met de dijfilm te maken. Dus we hebben eerst maar een jaar van nou ouders. Het zien je al mij en wij zijn middags hier om 1 uur weer op een set om alles klaar te zetten. En nou ja, dan de generale, de trorin en na elkaar natuurlijk nog even mij zitten. Prachtig. En dan jongens nog even weer de uitzending maken en nou ja, dan de dag daarna ik weer met elkaar terug evalueren. Dus we zijn eens haast meer met elkaar hier op een set aanwezig dan dat we thuis ons gezin joggen. Ja, dat snap ik. Maar goed, het is maar een weekje, dus Super. ja. Ja, en wat hebben we al je leuke dingen gedaan? Wat hebben we al hier, wat vond je het leukst? Ja, jee, wat vond ik... Ja, moeilijke vraag. Ik Ja, vond natuurlijk eens alles alles heel leuk. Ik vond Juffrouw Ruud, maar haar prachtige moesten. En ja, Kees de Bregen, Wipper, die heel mooi met zijn humor hier zijn verhaal vertelde. En uw talenten en de praatjesmakkers. Prachtig. Die al hier even mooi. En ik vind I said yes, you look wonderful tonight. Ik zit hier bij Wat Vinio van de Gedik. Heerlijk in het Sintje, naast Wiesje de Haan, de gymjuf. Dat klopt, dank u wel. Hoe lang ben je al gymjuf? 34 jaar. 34 jaar. En het heeft nooit verveeld.
Nee, dat had nooit verveeld. Ik ben begonnen met peutergymnastiek. Daarna heb ik het verenigingsleidersdiploma halen. Toen had ik nog het diploma seniorensportdocenten halen. Maar die peutergymnastiek, ja, dat vind ik toch wel het allerleukste wat er is. Wat is daar zo leuk aan? Ja, die spontaniteit van die band en hun het plezier van bewegen bijbrengen. En dat ik horen zullen letten en dat ze dan daar terug ik orensporten gingen. Ja, want dat is nog wel een issue, hè? De band wordt steeds dikker en nou is het natuurlijk wel zo dat... Kun je daar iets in bij? Je hebt de kleuters daarna en heb je ook het gevoel dat je daar echt in bijdragen? Ja, denk het wel. Als ik ben terug in mijn sporten, dan denk ik zeker dat ik er wat in bijdragen ga. Hè? En wij proberen dus ik van die peutergymnastiek om zo veelzijdig te ontwikkelen. Ja, oh, Ingrid, zijn sport- ik zie wat aankomen, Ingrid. Ik zie wat aankomen, ik jij wat. Nou, sorry, ik moet het gesprek heel kwaad horen. Het spijt me, want de zwemmers van de deur moeten komen. Bedankt. We binnen de zwemmers. De zwemmers. Oh, hey. We hebben de zwemmers. Ja. Ja, we hebben de zwemmers te binden. Nou, hartstikke mooi. Applaus, ze binnen. Nou, we zijn, daar hebben we de koppen. Ja, nu stappen. Ze binnen er. Jan, kom verder, jongen. Kom verder, Jan. Voorzichtig, brek in bonken. Hoe is het? Hoe is het? Nou, zwieren hier wel. Ja, Ik heb het wetter haast om me hollen. ja, maar we gingen gelukkig de stroming hier wat mij de laatste dagen. Dus ik kon er wat vlotter. Oh, dat scheelt wel, hè. Dan kan je wel harder, denk ik. Ja, dat scheelt heel zeker, ja. Eerst stikje weer vrij regen, hier wat kramp onderwijs. Maar de bananen houden hulpen, dus dat scheelt ik wel. Ja, wie in de wogen aan banaan? Ja, we gingen over aan, dus dat is al heel goed voor me, man, hè? Mooi. Nou, En ik jij vind... hebt nog pech gehad onderwijs? Nee, we hebben weer de honderd in per gaan. Per litse blessuurtjes onderwijs gaan voor de litjes met zijn kramp, maar dan lasten we weer in en dan gaan we steeds weer verder. Hey, en iedereen is er nog, of ben je me gewoon kwijtrekken? Nee, we zijn een honderd in gewoon kwijtrekken. Nee, Nou, dat nee is knap. alles is mooi hier op het eind, dus bij me aan de kamer finishen. Dat is beide nou, Nou, ik vind een applausje waard, hè, de zwemclubisters. Van harte. Ja, Nou, hartstikke mooi. Erg geweldig. Dankjewel, Nou, Jan. iedereen komt er uit. Nee, je mag ook wel een stukje om. Ja, je hebt heel zo Ja, via zwemmen. Je mag ook wel een stukje omzwemmen. Ja, je En- mag daar ook wel even eromheen Wat en dan een, kom je maar hier uit. Dat ken ik. vind het wil wel je ook knap, even, ja? ik wil je nog wel even een handje aan. Kom maar, wie kan ik rekken? Kan ik nog hier rekken? Hoppakee. Ja, kom maar even. Heerlijk, Ja, goed zo. ik ben er ook wel- ik ben- Ja, ik hou een handje, kom Jongen, maar bij. jongen. Nou, hek ik weer te vetten, bedankt. Ja. Ik ben hartstikke trots op je. Ja, Is het gefeliciteerd. koud? Ja. Is Nogmaals het koud, applaus Wetter? ja, voor de Weet je? zwemclubbers van de hele Turvenroute. De hele Turvenroute. Nou. Je leven al hier nog. Je bent al Geweldig. hier hartstikke slank worden van die hele Geweldig. zwem. Hartstikke Nee. mooi. Ja, gefeliciteerd. Oh ja, Nou. levensgevaarlijk. Komen er nog 2? Oh, daar komen we nog een keer aan. Hij alles die mij flippers of net? Nee. Oh nee, dat is gelukkig. Gelukkig, ik dacht al, dit is hartstikke nep. Maar het is al je echt. Wij zijn al haast op het einde van... Dit weer wel, Ingrid? ja. We gaan het, hè? Ik sta maar om, hè? Ja, verschrikkelijk. Nou weet ik toevallig wel dat wij nog een stokje over te dragen Zullen we hebben. dat dan nog maar even doen? Zo even aan. Waar hebben we eigenlijk ze? Ja, ik weet het. wie- Hantem en Hantem Rutboorden. Zo, En daar ben een paar mensen van. Drie Nou, mensen van Hantem en kijk. Hantem Rutboorden. Kom er een bij. welkom Welkom op Gediek. op een gezellige... Maar waar hebben wij het genoegen? Dit is Mien het Hof. Dijkersheijers. Anja Dijkstra. Welkom. Wat leuk dat Jim nou het stakje voor de zoer neemt. Ik pak hem er even bij. Wat hebben we eraan hangen? Ja, we hebben natuurlijk de rode bal, hè, waar het de hele week om draait. En die hebben we eraan hangen, want die moest alle keer in de oven van Gediek. Nou, ik zou zeggen, Hantem en Hantem Rutboorden, doe er wat mee. Een prachtig plezier volgende week. Geniet er vooral van, want het is voorbij voordat je het in de gaten hebt. Dat is echt zo. Dus een protte van genieten. Alsjeblieft. Nou, hartstikke mooi. Hey, applaus Hey, voor bedankt Hantem voor en de Hantem komst. Rutboorden. Wij gaan horen naar de muziek. Wij sluiten af. Mijn Wij- geweldig nummer. Ja, en hebben wij... Hast u ervan genoten? Ik heb er enorm van genoten. Doe ik? Hast u alles hebben die en wat gedaan was? ja. Ik vind het hartstikke mooi. Ik heb genoten van de Wij muziek. hebben een prachtig programma gehad en wij gaan hopen dat je hem genoten hebt. En dan gaan we nou hoor naar de muziek. Doesje! Doosje, op een gediek. Who's
het is riep om te douchen op het dik. Let is douchen hoe de liembaan. Naar de lange wol. Oer het brechtje. Muziek is het leven, ja het leven. Oh, het leven is je overal. Want wij swingen, zwaaien in lichte laaien. Douchen op een gedicht. Oh, Het jouw niet weer, dat is niet is, dat is maar wist, dat is erbij wist. Ja, kom op, elke fijn, pak de vaan en doe ze cheer, terug de vaan en we douchen op een gedicht. Oh, het is een invitage voor een sensage. Moet je op een gedicht. Muziek stil brengen, het liedje zingen. Douchen op een gedicht. de muziek van het leven. Ja, leven. Ja, het leven is je rol. Want wij swingen, zwaaien in licht en laaien. Douchen op een gedicht. Oh, het jouw dit, dat is die sis, dat is maar wist, dat is erbij